Goedemiddag en welkom bij Joet. De meeste Friezen hebben geen betrouwen in het kabinet en premier Mark Rutte. Dat nog blikken uit onderzoek van Eén Vandaag te jaren met Omroep Friesland. 69% van de haast 1000 Friezen die toen de vregen binnen moeten niet hebben van het kabinet Rutte dat nou een jaar regeert. Het kabinet krijgt dan ook een min rapportcijfer, een 5. Er zit weinig glans aan, zoek ze zeggen. Ja, van Rutte, nou, daar heb ik wat meer van verwachten dan dat het nou is. Ja, hij grijnst een soort, maar als er zo vol uitkomt, dat kan ik net zeggen. Waardeloos. Ja, mag verder vertrekken. Want? Nou, het is wat ze te vermaken is één dikke bende. Ze doen anderen niks op bekvechten. Ze proberen elkaar te wippen. Nee, bezuinigings op een Friese academie zullen grote gevolgen hebben. Dat zei de directeur Reinier Salveda. De academie krijgt 12 ton minder subsidie van de provincie en het Rijk. Deze nieuwe bezuiniging komt boppen op de 12 ton die in 2009 als krost is. De totale begrutting is 2,5 miljoen euro. De Friese academie docht onderzoek naar het Fries dat het gaat om taal, cultuur en geschiedenis. We gaan naar een situatie dat ik aans nog 14 onderzoekers hier hakken. Ik begon hier in 2006 met 19. En we weten dan haast op een stuit net genoeg massa en body meer om serieuze wetenschappelijke prestaties leveren te kunnen. En daar gaat het om, want daar willen we op rekenen. Ook de bijzondere leerstoel in Leiden en Amsterdam komen voor te staan. En het is maar de vraag of de tijdschrift De Moine dan nog wel uitgebracht worden kan. Op 26 oktober zullen de steden praten over de extra bezuinigings op de Friese Academie. Het gebied Zwette de But bij Grauw kan na 15 jaar natuur- en recreatiegebied worden. De ruilverkaveling is klaar en van de morgen is de ruilakte tekenen. Dit is de eerste. Okay. Het is de eerste ruilverkaveling die onder de wet inrichting landelijk gebied valt. Door de nieuwe wet kon het laatste part van de ruilverkaveling vlugger uitgevoerd worden. Men heeft het eerst vrijwillig dient en toen is de oerschakeling naar het wettelijke, dus het verplichte regime. Het men binnenoorlier is men daar nu dragende zaak komt. En dat jouwt omdat er onder de nieuwe wet wel gangen en winst te boeken is. 474 bunder groen is van eigenaar wisselen. Er winnen 89 eigenaars bij belutsen. Van de But wordt nou vooral een natuur- en recreatiegebied maken. Er binnen 4 nieuwe onjeftes binnen in de Haanser zedenzaak. Een 27-jarige Haanser wordt vertocht van ontucht, maar bij hem van tussen de 11 en de 16 jaar. De onjeftes komen uit de groep van 30 ben die het van het begin al bij het onderzoek belutsen binnen. Maar waar gaan al 8 slachtoffers onjeften dienen. Justitie verwachtte dat er geen nieuwe meldingen meer bij komen. De vertochte blijft nog zeker 30 dagen vastzitten. In Amsterdam wordt een stritte neemt naar de Friese atlete Foukje Dillema. De stritte komt te lissen in Amsterdam-Oost, in de nieuwe Wenwijk Zeeburger-eiland. In totaal worden de naam van 15 bekende sporthelden broekt. De familie van de atlete vindt het een eer dat Foukje een stritnaam krijgt. Het oude kokosfabriek in Haans is lang omlet verkocht. Het gebouw van zo'n 20 jaar oud is de laatste jaren bot vertuteerzen. De gemeente wil het slopen, maar een soort hazers wie het daar net mee eens. Dus besloten om het kokosfabriek te verkeerpjen. Het gebouw is in de Tweede Wereldoorlog gebouwd door de Duitsers. Het bouwbedrijf had het nou voor dik oordelton aangekocht. Ja, ik hoop dat ik iets mooi kantoren en appartementen mooi. En dan denk ik misschien aan verzorgingsappartementen. Er had al contact geweest met Talent en de zeeveertskwallen. Mogelijk komen er ook wen-units in het gebouw. Na de winter moet de restauratie uiteenzetten. Bij het Keertsen wordt een rankingsysteem ingevoerd. Het betekent dat toernooi alleen nog de beste patronen in de haatklasse spelen zullen. Nou beslist de technische commissie hokkerpatronen uitkomen maaien op het hoogste niveau. In de toekomst bepalen de prestaties van de patronen of ze in de haatklasse moet spelen maaien. De zaniemde ranglist wordt begelijks ekbroekt bij het tennis. Het KNKB-bestuur vindt dit een eerlijke systeem. In kwatten zullen besjoen worden hoe het rankingsysteem geschikt maken worden voor het Keertsen. En dan het waar nog. Vannacht is het helder waar, maar kans op mist. De temperatuur zakt aardig. Het is 1 of 2 graden boven nul. En op een soort plakken komt frost onder groen voor. Meneer, eerst nog mist, verder in de zinnen er goed bij. En het is morgen maximaal 13 graden. Het nieuws weer dit van Toonsdag 13 oktober in het kwad. Langere reportages kun je om 6 uur. Graag ontdadelijks en een mooie dag verder.